Hallo mensen en super tof dat jullie kijken bij weer een gloednieuwe video op mijn kanaal. Mijn naam is Tex en vandaag zit ik weer in GTA 5 online. En vandaag zit ik weer... Ik bedoel, nee, vandaag heb ik weer iets leuks wat we vandaag gaan pimpen. Het is namelijk de Night Shark. Dat is deze auto. Beetje beschadigd is hij trouwens, sorry voor dat. En die gaan we vandaag pimpen. Ik zal even laten zien hoeveel die eigenlijk kost op dit moment. Zo, dan ga ik heel even naar Warstock. Je gaat namelijk naar Warstock als je dat ding wil kopen. En dan, kijk, hier staat hij. Night Shark. 1.245.000. Kan je een mooi kleurtje selecteren. Ik heb hem in lime green. En dan kan je hem halen. Nou ja, op zich een leuke auto. Denk ik bij mezelf. Je kan hem in twee locaties pimpen. Hier gewoon in de... Ja, gewoon in de pimpshop. Gewoon in de buurt. Of je kan hem in MOC pimpen. Dat is deze grote vrachtwagen. Daar kan je hem ook in pimpen. Dus het is maar net wat je wil. Ik ga hem in ieder geval in de pimpshop hier zo pimpen. Dus ik hoop dat jullie er heel veel zin in hebben. Zo ja, doe nog even dat duimpje omhoog. Abonneer op mijn kanaal hier beneden. En druk op dat belletje om op de hoogte te blijven van de nieuwe video's. En dan gaan we snel maar beginnen. Gaan we hier naar binnen. En gaan we eens kijken wat we hiervan kunnen maken. Er zit ook een gun op hiervoor. Die kan je nu alleen niet zien. En ik zit nog een passive mode, dus die kon ik net ook niet laten zien. Maar we gaan er iets moois van maken. Armor. Ik ga wachten. Ik wil eerst gewoon mooie dingetjes van maken. Oké. Deze kunnen we primary color doen. Secondary of black. Secondary, dat vind ik wel nice. Doorplates. Oh ja, kunnen we zo'n ding erop doen? Die of die? Ja, die. Headlight protections. Even kijken, deze hebben we die. Nou, die kleuren hebben we ook gewoon mee. Secondary. En achterlampen protectie. Ook secondary, dan kleurt dat mooi mee met de tweede kleur die we straks gaan doen. Engine kunnen we later misschien nog wel doen. Even kijken, dit is een exhaust, die zitten daar zo. Oh ja, sowieso. Die, explosives, oh nee, dat moeten we trouwens niet erop zetten. Grill. Zich, is deze wel vet? Nee, trouwens. Hier, deze is vet. Secondary vertical grill. Ja, deze. Die zetten we erop. 3200 kost dat. Oh, kijk. Hier kunnen we wat plaatjes erop doen. Oké, dat is vet. Oh, nog meer plaatjes. En nog meer plaatjes. Ja, laten we dat doen. Weet je, ik heb dit ding gekocht voor armor. Dus laten we daar dan ook maar gebruik van maken. Toeter. Gewoon mooi truckhoorntje. Zo. Lamp Xenon. Plate. Doen we eerst even zwart. Respray doe ik als laatst. Cel voor mensen die hem willen verkopen. 769.000 kan je hem verkopen. Suspension. Nou ja, het is een SUV, dus ik vind eigenlijk wel dat hij wel hoog moet blijven. Transmission. Is allemaal heel leuk. Kan je erop gooien als je wil. Even kijken, het is natuurlijk SUV slash, ja, gewoon een mooi ding. Dus ik vind dat hier wel iets van off-road op moet. En dan doe ik het even zo. Kijk, dan zet ik er gewoon even goedkope velgen onder. En dan kan ik nu alle velgen zien met zwarte kleur. Kijk, dit is ook wel vet. Dat het gewoon dicht is. Ziet er wel vet uit. Kijk, dit is ook nice. Het ziet er allemaal wel vet uit op zich. Oeh, wat is dit trouwens? Oké, die zijn... ja, ik denk dat ik voor deze ga. Ik vind dit wel vet dat het zo dicht is. Dus laten we die nemen.
En kleur, ja, die laat ik voor nu inderdaad dan wel zwart. Dit kunnen we eromheen doen. Ik wil eerst een beetje de auto van zichzelf een beetje aanpassen. En dan kunnen we er van dat soort dingen opgooien. Dus gaan we eerst even respray doen. Oeh, dit is wel vet. Ultra blue. Zo. Oeh, rood is trouwens ook vet. Dit vind ik wel heel vet al. Trouwens, zit hier geen livery op of zo? Nee, volgens mij kan je. Als je deze in. Oeh, dit ziet er ook heel strak uit. Als je deze volgens mij in MOC pimpt, zitten er wel. Liveries bij. Ja, hier wel. Volgens mij wel. Groen is ook vet. Misschien dat we hem een beetje in legertinten kunnen doen. Dus iets van bruin of groen. Iets van donkergroen. Kijk, dit is ook vet. Zo. Deze kleuren kunnen we allemaal niet. Ik kan even bij mat kijken. Zo, mat zwart ziet er ook nice uit. Kijk, zoiets als dit of. Nou, nee. Zoiets als dit of zo. Ziet er allemaal wel vet uit. Doen we wel een beetje. Ja, het is toch wel een soort van. Ik vind dit heel vet. Dark Earth. Is dit. Zo. En dan wil ik. Weet je, we kunnen dit er even opgooien. En dan wil ik even die secondary. Want anders. Kijk, nu heb je allemaal van dat zwart natuurlijk. En dat vind ik niet zo mooi. Dat is dan zo bij zit. Kijk, maar dit is wel vet. Dit is wel heel vet. Olive cap. Wat is dat? Dat is ook vet. Het is allemaal wel vet. Ik twijfel tussen deze en deze. Ik kan ook even kijken als we deze zo doen. Nee, dan doen we. Dan doe ik denk ik. Dit is ook vet trouwens. Ik denk dat ik dan alles. Oh, zo doe. Ja, dit ziet er gewoon vet uit. Dan kunnen we even kijken. Crew emblem. Nou, nee, dat ga ik er niet op doen. Wat is trouwens onze crew color? Oeh, damn. Dat is wel heel fel. Even kijken hoor. Zijn er dan nog dingen die ik. Even kijken hoor. Kleur. Misschien dat we dit mee kunnen kleuren als we dat mooi vinden. Kijk, dit is Dark Earth. Even kijken hoor. Kijken waar een beetje Dark Earth, dat is deze kleur. Doen we dat dan zo? Ja, dit is ook wel vet aan. Even kijken, tire design erop. Het worden wel hele andere banden van profiel, zeg maar. Kijk, je hebt zeg maar die. Ja, dat is wel ander profiel is dat. Ik vind dat wel geinig dit keer. Even ja, die tekst op mijn banden. Ik weet niet. Ik vind dat wel geinig. Maar misschien dat we dan. Als we dit eens wit doen. Kan heel raar zijn wat ik nu zeg. Ja, dat is inderdaad heel raar. Want ik vind dat helemaal niet mooi. Even kijken hoor. En dan. Armor. Ga ik het toch echt even opgooien. Want ja, ik bedoel. Het is toch echt. Ja, ik denk wel dat dat nodig is, eerlijk gezegd. En ik heb hem ook gekocht voor armor, dus waarom ook niet, weet je. Dus ik denk dat we dan wel een beetje klaar zijn. Dus laten we maar naar buiten gaan. Ja, dit is echt wel heel erg vet hoor. Oh, hij is nog iets bruiner dan ik dacht. En dat vind ik juist veel vetter. Want ik vond hem, ik weet niet, ik vond hem niet helemaal mooi bruin. Maar ik vind dit wel heel dope. Kijk, nu kan ik trouwens ook laten zien. Kijk, zit de machine gun op. Kijk, die zit daar zo. Ik kan heel even kijken of ik. Kijk, ik vind dit wel geinig zo, die tekst nu. Kijk, die auto staat nu gewoon. Nu al in de pik. Dat is toch wel nice.
Kijk, politie schiet we gewoon rustig neer. Oké, weet je wat we even doen? Ik ga nog heel even een paar testen met deze auto doen. Nee, onze band is niet lek, oké. Ik had er misschien even bulletproof tires op moeten doen. Weet je wat we doen? Ik ga even naar het vliegveld toe. En dan ga ik even kijken hoe snel dit ding van de ene naar de andere kant gaat. Oké, ik ben bij het vliegveld aangekomen, zoals jullie kunnen zien. En je kan vanaf deze auto geen bommetjes gooien. Ik zou het even laten zien. Omdat die ramen natuurlijk helemaal bedekt zijn. Kijk, alleen machine gun kan je aanklikken. Dus ik gooi zelf wel even een bommetje. Als ik dat nog heb. Wacht, misschien... Ik heb gewoon van niks meer. Oké, even kijken. Ammo, flare gun. Zo, en als hij de grond raakt, dan gaan we rijden. Wacht, ik wilde even bijtellen, maar dat ga ik trouwens niet doen. Ik denk dat heel veel van jullie gaan zeggen, nadat ze dit gezien hebben van... Ja, Tex, het is eigenlijk helemaal geen snelle auto. Nee, klopt. Ik heb er namelijk geen turbo en geen engine opgegooid. Dus, en ook geen transmission, waardoor de acceleratie beter wordt. Dat heb ik allemaal nog niet opgegooid. En ik vind al dat hij dit gewoon best prima doet voor een SUV waar gewoon rustig 4 man in kan. En die je gewoon heel veel protection geeft. Dat is namelijk ook de reden waarom ik hem heb gekocht. Gewoon voor protection. Dat vind ik, ja, snap je, soms heb je dat nodig en dan is het wel belangrijk. Snap je, deze auto kan trouwens, ik denk 25 raketten aan. Dat is wel behoorlijk wat. Dus, ja, weet je, dat is gewoon dikke prima, 25 raketten. Weet je, dat is niet verkeerd. Volgens mij heeft een oppressor MK2 30, dus die zou je wel neer kunnen halen, maar, ja... Ik wil niet zeggen dat een oppressor MK2 altijd max raketten op zich in de motor heeft. Dus ja, ik vind het echt een hele nice auto. Dus weet je, we doen gewoon de outro hier gewoon lekker op de snelweg. In ieder geval, ik hoop dat jullie genoten hebben van deze video. Ja, doe nog even dat duimpje omhoog. En dan zie ik jullie gewoon.